wanneer je in Excel cellen selecteert, zie je op de statusbalk verschillende berekeningen staan. Een optelling, een gemiddelde. Als ik zo'n berekening in een cel wil zetten, bijvoorbeeld de optelling, dan klik je erop met je linkermuisknop. Vervolgens selecteer je de cel waar je die optelling wilt hebben en kies je voor plakken. Bijvoorbeeld via je rechtermuisknop of met Ctrl+V. En je ziet de optelling. Let op, het is een waarde. Kijk maar. Met andere woorden, niet een berekening. Hier staat een berekening van de optelling. En dat betekent dat als dit verandert in bijvoorbeeld 100, dan zie je dat deze wel meegaat en deze niet. Heb je bij het selecteren geen berekeningen hier staan, klik dan met je rechtermuisknop op de statusbalk en geef hier aan welke berekeningen je wilt zien.